De shirtjes? Nou, geweldig. Welke maat? Nou, het zijn volgens mij Allemaal voor de jeugd, denk ik. Hè? Ja. ja, kleinere maten. Perfect, perfect. Tientallen Limburgse shirts van Limburg Cycling worden in Sittard overhandigd en gaan richting Suriname, want die kunnen ze daar goed gebruiken. Met name de jeugd, ja, die moet nog echt ontwikkeld worden. Dus wat ze zoeken is materiaal, daar zijn ze mee bezig, en met de kleding. En ik denk dat dit een hele mooie eerste aanzet is om daar iets op poten te gaan zetten. Overtreft mijn stoutste droom eigenlijk. Ja, echt geweldig. Het komt meteen op een goede bestemming terecht. En ook het verhaal daarachter, we willen het fietsen in Suriname verder ontwikkelen, we willen de jeugd meer op de fiets krijgen. Beetje vergelijkbaar met wat we hier in Limburg natuurlijk doen. Hier staan de fietsen opgeslagen van de Limburgse jeugd die traint op het Tom Dumoulin Bikepark. Het is een groot contrast met Suriname. In Suriname is alles moeilijk. Hè? Het materiaal is alles dat we kunnen vinden of alles dat er lokaal is dat we nog kunnen gebruiken. Het kost namelijk veel geld om goede wielrenkleding te kopen, omdat eigenlijk de economische situatie zo aanzienbaarlijk slecht. Inmiddels zijn de eerste shirts al overhandigd door Dirk. Hij gaat namelijk ieder jaar naar Suriname, naar de familie van zijn vrouw. En dan gaat zijn fiets mee. En ik kom er al intussen 12, 13 keer. En ja, er wordt veel gefietst en ik fiets ook graag. En de fiets verbindt. En of je nou een Surinamer bent of een Bakra, zoals een blanke Nederlander noemt, dat maakt niet uit. Als je samen op de fiets zit, dan is het, dan moeten de benen het toch doen. Als je in Suriname op vakantie gaat, moet je dus niet raar opkijken als je de Limburgse shirts voorbij ziet komen. En de droom is om over een paar jaar mee te doen aan internationale wedstrijden. Op het fietsen, meer de sprintnummers, de sprintonderdelen, de korte afstanden om het zo te zeggen. Daar zie je wel dat er een heleboel hele snelle jongens en meisjes daar zijn. En over een paar jaar dan zien we deze snelle jongens en meiden misschien wel terug in de Limburgse wielerwedstrijden.